Hey, wat is het maken? Ja, super schattig. Nou jongens, en dit deze Wudden, Saken, Lois, Ilda, Franke en Jara zit ons in. Er is er een jarig, hoera, hoera. Maken, zien, blonkers. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zal mijn tas inpakken, want ik zal een mannen naar kantoor daar, bij de omroep. Van alles en nog wat bedenken. Ik ga wat vergaderingjes, ik ga wat oorlezen. Ik ga nog een heel listig uurtje wel, dus ik denk te volle om te doen in hier mannen. Maar we zullen zien hoe ver we komen. Jelke had de bandjes naar school gebracht, dus die bent te plak. Ik zal de squan aan en dan op naar jou. Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Let's go. Nou, ik zit in de auto en ik vier je nog iets heel belangrijks te vertellen. Want van de morgen ging ik inderdaad naar de omroep daar. Even wat dingetjes waar. Maar vanmiddag komt Jaren hier. En Zaken en Ildau. En dat Ildau een slipkut had, geven hij een paar keer Zaken. Want die is het jitje. En weet je hem nog 2 jaar te back. Toen werden er 60. En toen weer de corona. Dus toen hebben we een drive-thru party gehouden. Weer heel leuk. Maar nu kunnen we gewoon lekker bij hem op een koffie en taart eten. Dus denk even vanmiddag heen bij de bandjes. Misschien dat van de vader dat Ildo op bed lijkt nog even wat leuks knutselingen in. Maar Jaren en Zaken. Even als cadeautje. Dus het eigen cadeau had er ook gekregen. Ze hadden van u als 3 dochters hadden ze een... Sorry. Ze hadden van u als dochters hadden ze een ontbijt gekregen juist de mannen. Want nou, op mannen weten dat ze hadden. Maar we zijn op snijt de man is dat wel leuk. Dus ze jaren een ontbijtje kregen. En ze gingen nog, ze had kaartjes gekregen te voor een soort Rolling Stones museum. Dus nou, dat vindt ik natuurlijk helemaal geweldig. En daar kunnen ze dan te jaren heen. Dus dat weer is cadeau. En dan van een beetje bij de bandjes nog even iets knutselen. Dus dat staat echt nog op de planning. Dus daar neem ik hem echt zeker mee heen. Want ja, hoe mooi is het als je dierbaren nog om je heen en zoenen wil. Dat is het allermooiste wat er is. En zulke soort dingetjes maar je zeker vieren. Ja, nou zit ik echt voort, want als ik rieden wil, val je hem om. Dus ik doe hem uit. Ik zeg hem samen bij de omroep. En daar zijn we, omroep Friesland. En natuurlijk mijn welbekende bakje koffie. Net onbelangrijk. Lekker. Zo, nou kijk ik echt wat van. Lekker rustig hier. Nou, doe ik meer misschien, hè. Ik zal me hier even installeren. Even wat op de lap, dwan en aanhakken. Vergadering. En inmiddels zit ik in een oorhokje. Hier zijn we aan het vergaderen, dus ik zal me direct even inlezen en dan gaan we aan vergaderen. Van het ene in het oren. En ja, het is weer tijd om naar huis te gaan, want Ildo die is aan zijn klebi de peuter. Dus die maakt het opheljen. Die hebben lekker even een stukje bal eten. En ja jongens, er staat wat heel leuks op de planning, echt heel leuk. Echt wat nice. En daarvoor moet ik echt een paar woorden Duits kennen. Nou, mijn Duits is net optimaal, kan je maar zeggen. Ik zeg altijd, het is een beetje après-ski Duits. Dus ik ga een app downloaden waarop ik zo nu en dan eens wat Duitse vraagjes beantwoorden moet en uitspreken moet. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. En ik hoor van jullie in het verschiet wat dat precies worden gaat. Maar het belooft echt heel leuk te worden. Dus naast het Friesk, ik zal nu een paar woorden Duits. Ik ben benieuwd. Ik zal op naar Broeksterwoord. Nou, wie ben we thuis? Wat hiest u al hier van moois, Hildo? Let eens even zien. Oh, wauw. Vertel eens, wat zien we hier alweer? Deze. Wat is dat? Een baby. Ja, en waar is dat? Een baby. Baby Ildo? Ja. Ja. En Ildo no. Dus je wist toen nog een baby. En je wist toen al een grote meid. Ja, deze echt plaatje. Een mooi boadje, ja. En je hebt toen aan het verfje westje mee. En je hebt toen aan het Plakken. plakken west, juist. En wat hast toen in de hand? Blanke. Is toen blomken van. Wauw. Man. Van mij? Ja. Dank je. Wat lief. Wat is Oh, dat vind ik lief. Dankjewel. dat? Zijn zaken. Zaak is een squal even van mij. Komt hij het erom? Zie eens even. Komt het erom? Oh. Hij. Je deed het. Hey, wat is het maken? Ja, super schattig. Ildo als baby. Ja? En Ildo nou? Deze. Ja. En hast u dit zelf helemaal verf en plakt? Ja. Mooi man. Maar het is nog
Wat is dus zwetsen? Even. Ja, verven. En? Wat is dit dan? Lippen. En? Plakken. Plakken, hè? Wauw, man. En wat Alles geplakt. al je plakt. Heel goed. Hey, en wat vertelde ze toen om hem in de auto? Wij gingen west in het speellokaal. Een beetje in waarboeten, hè? En hier stond toen die naar je gymnastiekskontjes hoor. Woonde die wel goed? Ja, en hankers, en letters, mannen, letters, maar leuk. Oké. Oh, Famke, hier skontjes met glitters. Die vond je heel leuk. Ja, Koest dat verstehen, Elke? Nee. ik versteer die heel altijd. Krijg wordt beter. met vaderheid. Nou, squallet toch? Ja, Vind je dat schande? Zaken die maat? ja. Ja. Hij zegt maat, mijn maat. Yes! Woehoe! Zoeken en vallen! Mag je maar even wat eten, denk ik? Ja. Maar ophengje. Ja. Die mag mag even ook ophangen. Ja, doe meisje. Oké, pakken. Maar je smek moet je op de tafel bij de blomkes zetten. Vind je dat ook leuk? Of was hem echt ophangen? Ophangen, ja. Ja? Zo. Zo. Dat een mooi plakje? Ja. Nou, toppie. Hè, zweet de bedden na. Eten? Oké. Nou, we gaan het eten achter de kist. Iedereen gaat correct op bedje die een keer in een knipperke dwaan. En dan zal ik deze stapel met was nog even voor het werkje. Want dat moet echt gebeuren, jongens. En dan is het aan alweer tijd om Jara uit squallen te helpen. En zoals ik zei, ik denk dat we even knutselen gaan verpakken zaken. Want die is jutje. Dus voor de band ook wel leuk. En de meidje kan wat vereelden. Dat zij nog correct hebben dat ze van bed komt nog even een paar dingetjes te bieden kan. En dan zullen we zien dat Beppe Klaasje taartvis had. Nee, kijk. Eerst dus even huishoudelijke taken. Wat een druk. Nou ja, en omdat ik altijd wel wat alles bedenken kan, dan was ik dan. Ik deze keer, ik hier nog een paar hele leuke Frieske siswiers. En ik moet toch even een aantal met hem delen. Dus ja, dan moet die zakken opvouwen. Maar even wachtje. Dit is wichtiger. Een hoen is moedig op zijn eigen daan. Een hin is een zin, maar geen gewin. Neem voor het eten een liet wipske, na het eten een liet slipske. Neem je net kweer, zei de mut, en hij biedt de wanne de kop op. Nog een peer? Ja. Aan de eind van de voeken vangt men de vis. Praat me net van trein, zei Metje. Ik ga mij het spoor. Riek worden is altijd een meeskezin, maar het lok giet vaak van rijkdom op een rin. Dat klopt het wel, jongens, hè? Is je hier? Steen op, zei de boertje in de zieke bollen. Oor zal ik nog mij die bonken de padden van de bjemmen bruien. Bij zelfs gewoon biedt het ik net koer, ja? Zwieter als alle juwelen van de heer heren binnen van een vrouw leeuwenwutjes in haar eeren. Nou, deze ken denk ik wel. Die stiert wel regelmatig op zijn mooie tegeltjes, zeg maar. Wat een Fries in een keer in het hart sluiten had, is er min weer uit te krijgen. Dat klopt ook wel, denk ik. Nou, en dan nog hier wat afwem. Wat is dat levensseintje kwad? Men is je pas of mat weer voort. Ja, dus ik hield dit efter wat het dan in het Nederlands is. Wat is het leven kort? Je bent hier pas of je moet weer weg. Ja. Nou ja, moet ik toch even met hem dealen. En nou dan toch nog even die laatste zakken binnen was het, hè? Maar deze wel de opvallendste. Dat ik voor het extra goed zit. Die zwarten die liet je al eens op de kwam. Wat zei je? Tja, zo maak ik het grauw aan je. Kwamen ze samen uit de wask. Tada. Nou jongens, en het is best een feest. Ik ga weer 2 inlingen hoor. Ga je dat ook altijd? De krijgt of we ze opfretten of wij. Ik hoop je dat ik zo een keer bij de was bevind. Dat hij dan net in de was weg zou samen. Ik hoor altijd wel wat door. Ja, het is tijd. Ik zal naar drieën om jaren alleen op te hebben. En daarna kan ik hier verpakken. Samen. Ik ga jaren alleen uitleggen wat idee weer. Ja. En we gaan het vaasje. Kijk wat versierend zijn we. Hè? Dit is dus vaasje. En we gaan dit soorten van bloemkesmeidjes. Van alles en nog wat.
En we betochten nog, misschien is het leuk om in het hart van een blomke de gezichtjes van alle pakencezers te plakken. Dus ik zal even een foto's uitprinten, al ongeveer Sagrut, van Sake, Jara, Lois, Ildo en Famke. Oh, en een babytje. Zie ik dan een vraagtekentje of zo? Ja. Want er komt natuurlijk een babytje om. Dus ik zal even foto's uitprinten en Jara begint vers met het etiket van de bloempot. Wat is er met de zonnebak? Nou, tante Ilse die zou even de zonnebak bivullen. Dat is lukt. Maar ze hier de grote schovelbak helemaal vol met zon. Dus het is een hele grote beeld met zon. Maar ja, ik denk ik klein heb. Het valt onder heel. Ja, en de band vindt het prachtig. Die had het mooi bovenop gehad. Die vindt het natuurlijk hartstikke leuk. Dus we gaan genoeg zon. Maar ja, die dwaande mij het etiket. En ik zal even de foto's uitprinten. En de tekst hier we. Paken zien blomkes. Dat komt erop. Dus dat wordt... En ik ga nog van dit mooie papier, dus ook maar een kleer even mooi inpakken. En dan gaan we als het Ildo wekker is en zaken tussen is, gaan we naar paakzaken om taart en om cadeautjes te hebben. En inmiddels ga ik foto's uitprinten en is zaken direct. Ildo, Zaken, Jara, Famke en Lois. Oh ja, dat wordt mooi. Paken zien blomkes. En die plakken we hier aan zo mooi omheen met dit vaas. Kijk, deze zo makkelijk. Vet leuk. Die kunnen dan mooi als basis en dan steken ze daarin. Tje. Ja, en klaar. Ik denk zo. Nog wel vlinder. Maar het is wel mooier. Die is echt wel leuk. Kijk, 12 ook al heen, dan doen we nog een groene of een gele erachter of zo. Die is wel mooier. Het is moeilijk, hè? Maar ik heb peegrut nou, dan moet die foto's nog op, hè? Nou jongens, en dit deze Wudden, Zaken, Lois, Ildo, Famke en Jara zit ons in. Ik heb het. Nog een keer, ja. Ik zal die helpen. Dus we zitten op stoeltjes dan, hierin. En dan maak ik Ildo wekker en gaan we op naar Pakenzaak. Doei. Dat is net fout wat de bol natuurlijk. En als laatste, maar zeker net least, Zaken Thomas. En Zaken. Hey Wiefke. Tje. Waar is Lois? Welke is Lois? Nee. Ja. En waar is Famke? Ja. Ja, en waar is Toe? Daar. Ja. Waar is een grote broer? En ben ik? Waar ben ik? Ja. Tada. Nou, we zullen er een inpakken. En dan gaan we aan de Pakenzaak, want het is feest, hè? Nou, Mooi. dit is een wun. Dat is heel mooi, toch? Zullen we naar Paken, toch? Ja, op naar Paken. Kom maar, mij, vrouwje. Kom maar, mij. Kom maar, mij, peerzaai. Ik ga er het achter doen, want van is die Paken boet. Dus wat een beetje verstapje. Is er dan al? Gaan we er al naar? Zo. Ja, toe. Kas. Let ik niet meer. Ja, oké, dat is wel rustig. Zo. Je gaat niks zo, jongens. Het is nog een verrassing. Ik hoop het. Ja, ik ken het. Ik ga er tussenuit in. Oké. Yes. Zo, ja, verstap je. Goed zo, ja. Zo, verstap je. Pakenzaken komt er hoor, jongens. Hallo, Paken. Hoi. Een lietse verrassing voor Paken. Kom maar even zitten. Paken zitten hier. Even zitten hier, ja. Ja. Nee, toch, er komt er weer op je in. Nee, komt net hier een Pakensiertje, hè? Nee. Paken. Ja, maar jongens. Er is er een jarig, hoera, hoera. En dan kun je wel zien dat is Paken. Oh, wat Dat vinden wij alles. Zo prettig, ja. En daarom zingen wij blij. Hyper de pip. Hoera! Wow! Hyper de pip. Hoera! En dan Ik zie alweer foto's. met Paken het uitpakken en even het potje lezen. Oh. Daar stiert wat op. Op het potje stiert wat op. Het potje stiert wat op. Paken zien blomkes. Ja, Paken zien blomkes. paken zien. Nou, hier ben mijn blomkes. Dit is Blomke Lois. Ja, Blomke Lois. blomke Lois. Dit is... nee, die doen we nog. Die doen we dan net. Die doen we. Dit is Blomke Ildo. Ja, Ja, dat is een heel mooi blomke.
Dit is Blomke Famke. Blomke Famke. Blomke Famke. Dat je mooi Blomke Famke. Blomke Famke. Ja. Dit is een mannelijk Blomke. Blomke Zaken. Ja. Het eerste mannelijke Blomke. Ja, dit is een Maar mannelijk eigenlijk moest er nog één Blomke bij, maar daar hebben we nog geen foto van, hè? Want er is nog één Ja, Blomke. daar hebben we een op foto van. Oh ja. Ja. Oh, dat is wel leuk best. Ja. De echte foto ging erop door. Maar Nou, en nu komt de grootste zwerder Zwitser. De grootste van al je... het jarenblomke. Ja, nou Blomke. Nou, super, ja. En wat is met al die bladjes? Dat zijn gasprietjes. Ja, gasprietjes wat. Ja. Nou, maar daar niet verder. Dan bloot er niks van hoor. Oké. Nou, leuk. Hartelijk gefeliciteerd met mijn hele oude pa. Hey. Even nemen, hè? Van harte gefeliciteerd. Dank Fiets u. maar in de sled. Kom er maar terug. Krijg een dikke apentuut. Oh, ja. Gefeliciteerd. Ja, goed zo. Hey, Oh, bedankt. shit, alweer, ze ja. van tuut. Dank u wel. Nou, gefeliciteerd, Heid. Dank u wel, meid. Op de volgende 62. Hé, wat? Eerst mijn taart, hè? Eerst Joert Mas. Super. Ja, waar is toestaan in Eeldouw? Oh, de snoepjes op de taart. Oeh, feest. Lekker. Maar wij snijden, joh. We zullen wel op naar Hoes. Ometje bij de taxichauffeur. Nou, ik rem wel, ja? Ja, beste. Potverdikke. Een plakje. Neem ik die huid in de auto? Oh ja, dan ga ik maar Heid in de auto. Nou, beste taxichip. Doei! Ja, en we zullen op naar Hoes. Zaken met ze trainen. Ik zal nog even wat eten in elkaar flansen. En dan zitten ze daar weer op. We hadden tierenslagen daar, jongen. Vanmorgen even bij de omroep. Van een beetje leuke blomkes maken van Pakenzaken. Pakenzaken blomkes. Want dus hij wie Joet jeetje. Op naar de volgende jeetje. Hey, ik zou zeggen, voelt dit nou een leuke vlag net? Abonneer je, zet een blauwtoek omheen en via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. On naar je vlag. Hoi. Hey, hoi. Concentreren!